Hier binnen de ringgoed een wekenlang opslaan west in Squorre bij Orbekeep. De stelerij zorgen voor een soortaardig waasje. Directeur Hans Lubberding van het Olympisch Stadion hield er geen goed woord voor roer. De leden van de geitenvak binnen likwels uit de schroeven met alle reacties op haar stelerij. Proost jongens! Proost! Proost. We hebben heel veel losgemaakt bij mensen sowieso en er waren ook iets van 72 nieuwsberichten op internet te volgen, dus ja, helemaal super. Ja, dit is waar je het voor doet, zeg maar. Gewoon dat het hele land meegeniet van een stunt van, ja, dan ga je er ook wel op koop. De ATS-ploeg kwam op het idee door het nieuwe multifunctionele centrum dat in het dorp gebouwd wordt. De Olympische ringen zoenen beter op het nieuwe MFC passen dan op het oude Olympisch Stadion. Daarom zetten ze vriendenweekend aan naar Amsterdam. We hebben het eerst even een beetje verkend nogmaals. Hebben we wat mensen op posten gezet, zeg maar, nou, mocht de politie komen dan even doorgeven aan mij. En er waren 2 mensen aan het schroeven. Ik stond met nog iemand alles, zeg maar, een beetje in de gaten houden te regelen. Ja, of het allemaal ja, of een beetje voorspoedig verliep. Ja, want het is hartstikke druk daar. Allemaal politie rijdt daar rond en allemaal bussen om een minuut en ambulances reden langs. Dus ja, wat dat gaat was het wel even tricky.